Goedemiddag, dames en heren, aanwezigen, burgers van de Den Haag en de vertegenwoordigers van de media. Mijn naam is Abderrahim Gheni en een Oeigoerse mensenrechtenactivist in Nederland. Ik sta hier vandaag als getuige van een van de grootste misdaden tegen de menselijkheid in de 21ste eeuw. Mijn verhaal is het verhaal van miljoenen Oeigoeren die momenteel lijden onder het juk van de Chinese overheid. De harde realiteit achter de maskerade. Binnen het staatsgebouw viert de Chinese overheid het Chinese nieuwjaar. Ze laten hun Chinese kinderen dansen in de Oeigoerse traditionele kleding om je te laten geloven dat wij Oeigoeren een gelukkig leven leiden. Maar laat u niet misleiden door deze schaamteloze propaganda. 2 jaar geleden hebben wij deze misleiding hier op deze plek al ontmaskerd. De werkelijkheid is dat de Chinese overheid Oeigoers taal, cultuur en de religie systematisch vernietigt. Ze dwingen ons volk om als Chinese leven, terwijl miljoenen concentratiekampen worden gemarteld. Systematische vernietiging. Dit is niet de zomaar onderdrukking. Dat is een goed georganiseerde genocide tegen de Oeigoeren. Oeigoeren worden ingezet als dwangarbeid in de fabrieken. Vrouwen worden onderworpen aan de gedwongen sterilisatie om de geboorte van de toekomstige generaties Oeigoeren te voorkomen. Terwijl zij binnen de dansen worden buiten onze moeders en de zusters van hun menselijkheid beroofd. Mijn persoonlijk offer. Mijn vader, meneer Khudabadi, is onlangs overleden in zo'n Chinese concentratiekamp in bezette Oost-Turkestan. Hij werkt als de politieke presmiddel tegen de gebruik. Zij dwongen hem op de video om mij te vragen te stoppen met protesten hier in Nederland. Omdat ik weigerde te buigen voor hun terror, stierf hij in de Chinese concentratiekamp. Mijn telefoon is verboden met de hele wereld. Mijn telefoon is verbonden met de hele wereld, maar de lijn naar mijn familie in Oost-Turkestan blijft dood. Waarom? Omdat de waarheid daar verboden is. Onze oproep aan Nederland. Wij denken het Nederlandse volk voor hun gastvrijheid, maar wij vragen om actie. Het Nederlands parlement heeft de Oeigoers genocide erkend. Wij roepen de Nederlandse overheid op, geloof de valse propaganda van Chinese ambassade niet. Voor een diepgaande onderzoek uit naar de culturele diefstal en de misleiding die hier op het Nederlandse grondgebied plaatsvindt. Eist toegang tot de regio om de kampen en de Chinese concentratiekampen en de dwangarbeid met de eigen ogen te zien. De 21ste eeuw mag niet herinnerd worden als de eeuw waarin de wereld toekijkt, terwijl een volk werkelijk uitgroeit. Stop genocide. China stop genocide tegen de Oeigoeren. China stop killing. Vrijheid voor de Oeigoeren. Vrijheid voor
West Turkestan, Tibet, Kandunya, and Guangxi. Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Terrorist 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 Xi Jinping! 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 China stop Uyghur genocide! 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 China lie, people die! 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 Independence for West Turkestan! Independence for West Turkestan! Independence for West Turkestan! Independence for West Turkestan! Independence for Tibet! Independence for Tibet! Independence for Tibet! Independence for Tibet! Independence for Mongolia! Independence for Mongolia! Independence for Mongolia! Independence for Mongolia! Independence for Guangxi! Independence for Guangxi! Independence for Guangxi! Independence for Guangxi! Freedom all Chinese people! Freedom of Chinese people! Freedom all Chinese people! Freedom of Chinese people! Wake up, Netherlands! Wake up, Nederland! Wake up, Netherlands! Wake up, Nederland! China is coming! Fascism is coming! Wake up, Netherlands! Wake up, Nederland! China is coming! Fascist China is coming! Fascist Xi Jinping! Fascist